En dan is het onleig waar. Een krachtig onthudde wien, ruim, soms zelfs maar weer te snieën. En dat voelt dan jood. En dan weet je dat die koude boppeloft ik nog een rol speelt. Maar dat zal joen vannacht en morgen oors wezen. En daarna wordt het winter. Maar daar is zo meer hoor. Nou eerst naar joen en vannacht. Eerst nog ruim, lichte ruim. Vannacht droege periode, maar ik is even ruim en het kan opkleden. Temperaturen 204 graden. En dan denk ik al heel gauw, als het dan lang opklaart in het oosten, zuidoosten, het smoekere pad van de provincie, zou het ik samen de glad worden kennen. En dan de wind, zuid-zuidwest, matig ontkrachtig, de krachtige wind in het kustgebied. Morgen hoe dag. Het lijkt een droege dag te worden, maar redelijk wat zinnen. En de temperaturen 6 of zo'n graden. Dat lijkt het net op winter. En de zuid-zuidwestenwind lijkt het net op winter, matig ontkrachtig. Maar dan gaan we op naar het weekend, dan wordt die boppeloft kouder, dan wordt alles kouder, de wind gaat wat meer om. En dan komen we allereerst sneeuwtje. Dat is nog een dag maar zo'n 4 graden. Een aantal winterse buien, dat begint in de nacht van vrijdag op sneeuw al, maar buien met hagel, weer het sneeuw en tonger. Sneeuw, hoe daar dus een paar winterse buien. Hoe daar je die plus 5, dan de min 1 in de nacht en dan wordt het al glad. S'nachts wordt het nog meer winter en temperatuur om het bij de 2 graden heen. Min 4 gemiddeld door de provincie op, plakken min 5 en dan heeft het al hoe licht tot matige frost. Manje 1 graad in de plus, in de nacht min 5, matige frost op een soort plakken en dan is het echt winter. En hoe lang die winter het vol had, we moeten morgen, maar weer even in het waarschuwen.